En had ik ooit kunnen denken. En je denkt toch niet. En al dat geneuk. Tussen al die verwarring en onwetendheid. En jullie zijn het afval van het afval. En ik ben het gericht. En het vuurpeloton. En ik lepel de ogen uit hun kassen, zodat ze eindelijk weer kunnen zien. En ik kleed de kinderen aan en voed ze. En verberg ze onder de ruïnes. En ik geef ze een nieuw alfabet, nog niet aangevreten. Een getallenleer, een cosmologie. En ik verzamel de liederen die er werkelijk toe doen. En de geuren die mogen blijven. En hoeveel water waar een dorstige mag lessen. En ik lik de voeten schoon. En ik neem de twijfel weg. En nooit meer bang zijn. Nooit meer bang zijn. Nooit meer bang zijn. Nooit meer bang zijn. Prevel je. Fluister je. In het witte kussen. Tegen de witte muur. Nauwelijks verstaanbaar. Het zweet op je voorhoofd. Je ademhaling als rijstpapier. Je ogen twee runderen vlak voor ze het abattoir ingaan. Nooit meer bang zijn. En met een zwakke hand probeer je de littekens op je polsen te bezweren. Vuurrode getuigen van je hoogmoed. En je val. Nooit meer bang zijn. Nooit meer bang zijn. Beloof ik je. En ik veeg je voorhoofd schoon. En zalf je met een handvol woorden. En geef je terug aan het vogelnest. En aan de dromenloze slaap. Waartegen je niet meer kunt verzetten. En andermaal tuimel je ruggelings als Icarus, die zich bijna brandde aan de zon. Tuimel je één shot te veel. Tuimel je het vergeten, zelf al haast vergeten. Tuimel je alleen wat rafelige echo's. Cytostatica. IJstang. Triniteit. Splinterbom. Spoelworm. Vergeef. Want zonde. Wat ben jij zonde? En zijn en kunnen wij. En als alles is teruggevallen in het brandpunt, ieder vluchten afgestraft, alle aantijgingen ingeslikt of terug de strot ingeduwd, doorgesteekt, niets dat nog wankelt of herinnert aan, geen ooglid waar een toespeling nog op te lezen valt. Alles alleen nog ingelijste taal. Verstomde klank.